De psalmen. Psalm 139. Voor de dirigent. Van David, een psalm. O Heere, jo ha mi hifke en jo kennen mi. Jo witte van mijn zitten en overeenkomen. Van vieren al versteende jo mijn gedachten. Jo bemiette mijn gaan en mijn lissen, mij al mijn wegen binnen jo bekend. Want er komt mij geen woord oer de lippen, of jo, Heere, witte daar al lang van. Achter mij binnen jo, en voor mij, rondom, en jo lisse de haan op mij. Dat te witten is mij al te wonder en te verheven, ik ken daar net bij. Maar waar moet ik hinnen voor jo geest? Waar hinnen vlechtje voor jo eigen? Klim ik naar die hemel op, jo binnen daar. Jou ik mij del in de derde rijk, daar binnen jo ek. Neem ik de wjokken van de mondheid en strik ik del bij de vierste zee, ek daar zal jo haan mij leiden, en jo rechterhand mij vasthouden. Al denk ik dat de tjusternis mijn teken is, en al broek ik de nacht als mijn dag, voor jo is het tjuster geen tjuster, en de nacht lieke lucht als de dag. Jo have ommers mijn nieren vormen, mij weven in mijn memmes kutte. Ik loof je, jo, dat ik zo busterbaarlijk makke ben. Wonderbaarlijk binnen jo werken, ik weet het tigers kon. Mijn lichaam wie jo net verburgen, doet ik in het verholene makke ben, als kunstig weefwerk in het diepten van de aarde. Jo eigen hienen mij als schoen, doet ik nog in de memmeskuttelij. Ja, de dagen dat mijn lichaam vormen waard, stienen alle jaar al in jouw boek beschreven. Doet er nog net één van bestier. Maar voor mij, hoe zwier binnen jouw gedachten te vetsen? Hoe machtig, o God, binnen ze in tal? Hoe ik ze besom je, dan binnen ze meer als het zaan. En kwam ik op een eind, dan bleef ik nog maar jou dwaande. O God, deed je toch de zonders en liet de moordzuchtigen bij mij wijgen, die dubbelhertig tjen jou spreken en haar waan wees tjen jou verheffen. Zou ik geen harte hebben in jou haters, Heere? Zou ik net verachtje die het tjen jou in een kant zetten? Zo vol slijn is mijn hart tjen haar, dat ze binnen voor altijd mijn vijanden. Hifke me, God, en ken mijn hart. Bedjip je me en ken mijn gedachten. Zoch of ik op een wij van verderf ben, en breng me op de aarde, de eeuwige wij. Psalm 140, voor de dirigent, een Davidspsalm. Red me, Heere, van de verkeerde meesken. Bewaar je me voor de mannen die geweld broeken, die het kwee uitbreden en alle dagen strijd gaande meidje. Haar tonge is scherp als die van slangen, en niere vergif stiek het achter haar lippen. Houd me uit verkeerde handen wij, Heere, bewaar je me voor de mannen die geweld broeken, die me onder voeten stompen willen. Driestmoedigen hebben me te moek een stroep zet, ze spannen een net op mijn paard, ze zetten een vale voor mijn kleer. Ik zist tjene Heere, jo binnen mijn God. Houd het eer naar mijn lood smeken. Heere, mijn God, jouw kracht zal mij redden, en jou bescherm je mij de holle als de slag valt. Heere, liet de plannen van de verkeerden misleer je. Liet ze net te hard doel komen. En als mijn beneders de kop opstekken, liet dan het kwee dat ze hebben op haar deel komen. Gloeien vuur mij op haar deel reinen. Mij God haar in het vuur vallen litte, in diepten dat ze net weer uitkomen. Liet de lastertongen op ierde net bestaan, en liet de geweld terug zijn eigen kwee opjagen worden. Ik weet dat de Heer in de pleit giet voor de ellendige, en dat er de arme recht docht. Ja wis, de rechtvaardigen zullen jou namen tankje, de oprechten altijd bij jou bluwen. Psalm 141, een Davidspsalm. Heere, ik roep om jou, kom mij hasten bij mij. Harkje, nou dik loert om jou roep.
Lit mijn gebed als wijreek naar jou opstigen en lit mijn opstutsen handen een juntiets offer wezen. Zet Heere een wacht voor mijn moele en hoed je de door van mijn lippen. Lit mijn hart net oorhingen naar het verkeerde, oor zou ik me slim bezondigen kennen. Al hoe twee mensen mij ek lokje, lit me net pruwen van haar zweet. Een rechtvaardige mij mislaan, dat docht me deugd. Als die mij aanstraft, is het als olie op mijn holle. Als ze in het lijen komen, bloei ik nog biddende. Als ze in de hudde haan van haar rechters vallen, dan zullen ze nog altijd jaren hoe vriendelijk mijn woorden binnen. Als hier immen de ierde ploegen en evenskort, zal deze usbonken strak verstrooid. De moele van het derde rijk is iepen. Maar, Heere, mijn God, naar jou sjoggen mijn eigen, en bij jou ziet je ik mijn taflecht. Smiet mijn lippen net wij in het deer. Hoed je mij voor de stroep die ze mij spannen, en voor de valnetten van kweerdoggers. Let de verkeerden in haar eigen koelen vallen, wilst ik mijn wegen gaan. Psalm 142, een kunstig lied van David, doet er in de hole ziet, een gebed. Loed roep ik om de Heere, loed smeek je ik tot de Heere, voor hem sis ik mijn klacht uit, aan hem vertel ik al mijn neid. Als mijn geest hem in mij bejouwt, dan weet jou hoe het er mij vaststeert. Op het paard dat ik gaan, has het te moek al een stroep zet. Steen ik uit de scher naar rechts, geen een die mij achtslacht. Er is voor mij geen ontkomen aan, en geen meeske bekrodet hem aan mij. Nou roep ik Heere aan jou, en ik zes jou binnen mijn taflecht. Het enigste dat mij in het leven oerbleven is. Jou acht op mijn gekriet, want ik ben er min aan ta. Verlos mij van mijn vervolgers, want ze willen mij oermask. Bevrij mijn leven uit de boeiens, dat ik jou namen dank je mij. De rechtvaardigen wacht je erop, dat jou mij goed dwaan zullen. Psalm 143, een Davidspsalm. Heere, jer mijn gebed, hartje naar mijn smeekjen. Verjer mij in jouw trouw, om jouw gerechtigheid. Geen mij jouw tjener net in de pleit, want geen meeske is voor jou rechtvaardig. Een vijand zit achter mij aan, hij trapt mij al in de groen, en liet mij in de tjusternis wenje. Lieke zij dit al lang wij binnen. Daarom bejouwt hem mijn geest, en is mijn hart verbusteren. Ik denk aan de dagen van aleer. Ik gaan al jouw dieren nij. Ik bemimer je het werk van jouw handen. Nou stek ik de handen naar jou uit. Ik smacht je naar jou als torstige groen. Jou mij hasten antwoord, Heere. Mijn geest is ineen. Keer jou net van mij af, dat ik net een van harren word, die in het graaf delzonken binnen. Lit me in de mondtijd jouw gunst vernemen, want ik betrouw op jou. Wies me de wij die ik gaan moet, want ik verlang je naar jou. Raad me van mijn vijanden, Heere, want bij jou is mijn ontwijk. Leer me jouw wil te dwaan, want jou binnen mijn God. Laat jouw goede geest mij leiden op een slechte baan. Om jouw naam, Heere, gun me het leven. Om jouw gerechtigheid raad me uit het gevaar. In jouw gunst verdeel je mijn vijanden. Verdoch alle ger die mij beneer. Ik ben ommers, jouw tjener. Psalm 144 van David. Heeg te prijzen is de Heere, mijn rots, die mijn handen het oorlogjen en mijn vingers het strijden leerde. O, mijn trouwe helper en steins, mijn vesting en mijn redder, mijn schild en skoele, die het volken onder mij dwingt. Heere, wat is een meeske dat jou naar hem omsjogge? Wat een meeske ben dat jou om hem jouwe? De meeske is een zucht gelijk, zijn dagen binnen vlechtige skaden. Boeg jouw hemel del en kom naar onderen, Heere. Rijd je de bergen aan dat ze rikje. Slinger je de weerlucht en slag de vijanden uit elkaar. Schit maar jouw pilken en breng ze in onstuur. Stek daarboven wij de handen uit om mij te verlossen en raad me uit weer de wetters.
uit de macht van vreemde mensen, die de moele vol leugens hebben en die valske eden doggen. O God, ik wil weer een nieuw lied voor jou jongen, op het ziensnaar jou psalms jongen. Jou die koningen de oorwinning jouwen, die ek David, jou tjener, verlost hebben. Verlos me van het deerlijke zwart. Red me uit de macht van vreemde mensen, die de moele vol leugens hebben en valske eden doggen. Mij uw zwanen als jonge planten wezen, dat in de jeugd goed oppast is, en de dochters als hoekpilders, fijn besnien voor een paleis. Mij uw koren vol wezen mij eten van allerhande soorten. Liet er keppels komen van duizenden, ja 10.000 op de velden. Mij uw kwanvee zwier van dracht wezen. Mij er geen inval van de vijanden komen. Mij er geen uittocht komen en geen gejammer op de pleinen. Gelukkig het volk dat het zo mij gaat. Gelukkig het volk dat de Heere als zijn God had. Psalm 145, loflied van David. Ik wil jou verhegen, mijn God en koning, en jouw naam prijzen eeuwig en altijd. Dij on dij wil ik jou prijzen, en jouw gerechtigheid bejubelen. De Heere is grut en heeg te prijzen, zijn gruttens is net te befimien. Van ader op ader moeten ze jou werken rom je, en jouw geweldige dieren verkondigen. Ze moeten van de heerlijke glans van jouw heegheid spreken en jouw wonderdieren vertellen. Het geweld van jouw ontzaglijke dieren te witten dwaan en van jouw grote dieren gewachtmeidje. Als ze daaraan denken hoe wondere goed jou binnen, dan moeten ze het wel uitroepen en jouw gerechtigheid bejubelen. Gnedig en barmhartig is de Heere, langmoedig en vol goede gunst. Goed is de Heere voor elke een. Zijn barmhartigens giet oer al wat er maken had. Al jouw werken moeten jou dankje, Heere, en jouw gunstlingen moeten jou prijzen. Ze moeten de glorie van jouw koningschap uitzetten en spreken van jouw heldenkracht, om het meestdom jouw geweldige dieren bekend te maken, de heerlijke glans van jouw koningschap. Jouw koningschap bloedt eeuwig, en jouw bewaard giet oer alle geslachten. Trouw is de Heere in al zijn sissen, en goed gunstig in al zijn dwaan. De Heere houdt oerein al wat ontvallen ta is, en alle delboogden helpt er oerein. Alle eigen zoeken uit naar jou, en jou jouwen haar op het tiert het eten. Jou harde de haan iepen, en al wat libbet jouwe jou zaad, zat jou wolle. Rechtvaardig is de Heere in al zijn wegen, goed gunstig in al zijn werken. De Heere is deun bij al wat om hem roept. Al wat om hem roept mij inmoed. Hij docht wat frommen begeren. Hij jert haar bange op en verlost haar. De Heere hoedet elk die hem lief had, maar de zonders verdilget er alle jaren. Mijn moele moet de lof van de Heere uitzetten, en al wat libbet moet zijn heilige naam prijzen, eeuwig en altijd. Psalm 146. Halleluja. Let al wat in mij is de Heere prijzen. Ik prijs je de Heere mijn leven lang. Voor mijn God wil ik psalms jongen, zolang als ik er ben. Vertrouw net op vasten, net op mensen ben, dat geen help van komt. Als de zieken daaruit gaan, wordt er weer stof van de aarde, en is het dien mij zijn voornemens. Gelukkig de man die Jacobs God als helper had, die hoopt op de Heere zijn God. God die hemel en aarde maken had, de zee en al wat daarin is. Die trouw blijft ont in eeuwigheid, die verdrukten on haar recht helpt en de hongerigen breed jouwt. De Heere leert de gevangenen los. De Heere jouwt de blinden het gezicht. De Heere helpt de delboogden oerein. De Heere haat het mij de rechtvaardigen. De Heere beschermt de vreemdelingen. Hij haat de widow en de wees op voeten. Maar de wij van zonders liet er deer rennen. De Heere is voor eeuwig koning. Dien God, Sion, van ader op ader. Halleluja. Psalm 147. Halleluja.
Wat is het goed de psalm zongen voor uw God. Wat is het heerlijk een loflied in te zetten. De Heere bouwt Jeruzalem weer op. Hij brengt Israëls verdrevenen weer bielkwaar. Hij geneest de brutsenen van hert en hij verbindt haar woenen. Hij stelt het tal van de sterren vast en hij neemt ze alle jaren bij de namen. Grut is de Heere en vol kracht. Zijn wijsheid is geen eind van. De Heere helpt delboegden oerein en vernederet de zoenders aan de groente. Zong de Heere een loflied. Psalm zong voor uw God op een liere. Voor hem die de hemel met wolken bedekt, die de Rijn reemaket voor de eerde, die ges uitspruten let op de bergen, die het vee haar voer beschikt. De jonge ravens jout werd ze omroepen. De kracht van hinders is bij hem geen tel. De skonken van een man slacht er net heeg aan. Maar wel had de Heere heeg die ontzag voor hem ha, en die uitsjoegen naar zijn gunst. Verheerlijk je de Heere, Jeruzalem, verheerlijk je dien God, o Sion, want hij versterkt de kwattels op dien potten, en hij zegent dien zwannen in dien vermidden. Hij beschikt dien contraien wolveert, vette weet jouter die bij de roes. Hij stuurt zijn bevel naar de eerde, en raad vlucht zijn wut erhenne. Hij beschikt de snie als wie het wil, hij struit de riem uit als jeske. Hij smiet zijn ijs bij brokkendel, waar kan zijn kjeld verneren. Hij stuurt zijn wut en lit het taaien. Hij liet zijn wien waaien en het wetter rent werd. Hij verkondigt het Jacob zijn wut, zijn voorschriften en uitspraken aan Israël. Geen enkel volk had er samen dien. Zijn rechtsregels witten de oren net van. Halleluja. Psalm 148. Halleluja. Loof je de Heere uit de hemel wij. Loof je hem in de hechte. Loof je hem al zijn engels. Loof je hem al zijn legers. Loof je hem zinnen en mannen. Loof je hem alle luchtzende sterren. Loof je hem boppes de hemel. En jemme wetters boppen de hemel. Ja matte de namen van de Heere loof je. Want op zijn bevel binnen ze schepen. Hij joeg haar voor altijd en eeuwig het bestaan. En bracht haar in een baan die er net werd verroerd. Loof je de Heere, ek van de eerde a. Jemme zeemunsters en alle Egypten. Vuur en hagel, sneeuw en diese. Doos stormwind die zijn wil volbrengt. Jemme bergen en alle heuvels. Vruchtbjemmen en alle ceders. Jemme wildgot en alle vee in keppels. Al wat kroept en al wat vlucht. Jemme koningen van de eerde en alle volken, vorsten en ruchters op eerde. Jemme jongfeiten en jongvammen, de ouderijn mij de jongerijn. Ja matte de namen van de Heere loof je, want zijn namen is alleenig verheven, en zijn majesteit is boppe hemel en eerde. Hij leert de macht van zijn volk aanwinnen. Hij joeg al zijn gunstelingen een lofzang, aan de band van Israël, aan het volk dat hem nijstiert. Halleluja. Psalm 149. Halleluja. Zong voor de Heere een nieuw lied. Zijn lof in de gemeente van zijn gunstelingen. Let Israël blijd wezen om zijn schepper. Let de band van Sion jubelje om haar koning. Let haar zijn namen huldigje met doensjen. Let haar betrommen en leren voor hem psalms jongen. Want de Heere had tegen mij zijn volk op. Hij kronet de ellendigen met de oorwinning. Let de gunstelingen jubelje in glorie. Let haar jubelje in haar legerkampen. De moele vol van Gods lofprijzingen. En een twasnedig wapen in de hand. Wraak oefen je onder de volken. Verjilding onder de naties. Haar koningen met kettings binnen. Haar voorname lieu met ijzeren boeiens. Het beschreeuwde vonnis aan haar uitvieren. Dat is de ere voor al zijn gunstelingen. Halleluja. Psalm 150. Halleluja. Loof je God in zijn heiligdom. Loof je hem in zijn machtig verwulft. Loof je hem om zijn machtige dieren. Loof je hem machtig en grut dat er is. Loof je hem met de klank van een rammenhoorn.
Loof je hem met harp en lieren. Loof je hem met trommen en doens. Loof je hem met snaren en fluit. Loof je hem met slaande bekkens. Loof je hem met sketterende bekkens. Al wat ziek hellet, loof je de Heere. Halleluja.